Het wie hoe het betiden maar miserig waren. Echte jesdagen, stevig wien, ruin, lichte ruin. En dan te bedenken dat het staar gewoon toch oorwaarde wordt. Het wordt staar gewoon simmer. En dat vooral in het weekend. En eerlijk zijn, ik had juist al zijn, we binnen er ik wel onta. Wel, joen en vannacht nog altijd een protte bewolking. En joen nog komen ze op een aantal buien. Of buikus. En vannacht droeg waar, mooi opkledings. Misschien letter vannacht in het watergebied nog een buiken. En de temperaturen al bij 14 graden. De wind draait naar het westen. Zal matig en vrij krachtig wezen. Misschien uit een toch al wel krachtig. Krijg je van 6. En dan moet je daar. Wel, het zal een dag wezen maar wat bewolking, maar ik zinnen, de meeste zinnen in de midden. Want in de maandtijd hebben we nog aardig wat bewolking. Het lijkt het droeg te blijven dat het zo in de maandtijd wezen met dat er een licht buikenvak komt in het watergebied. En verder is een temperatuur in het tonen hoe de hele provincie zou om bij de 17 graden heen. En de wind uit het westen waait matig en krachtig, maar die wind die houdt hem letter op het dag wat del. En dan hebben we mondjoen, droeg waar en opkledings. En in de nacht zijn 8, 9 graden, ja het wordt fris. Fruitje, nou een vreed, maar zinnen, maar bewolking, maar vooral ik zinnen, maar een temperatuur om bij de 18 graden heen. Zijn 19 graden op sneeuw, maar flink wat zinnen. En misschien op plakken wel 20 en van sneeuw hetzelfde verhaal, 19, misschien wel 20 graden. En dan hebben we het toch wel wat nice waar. Droeg waar, prachtig voor de boeren. En het mooie waar is ik, voor u is natuurlijk, tegenleuk. We maken hem maar weer even in het waarsjen.